Het drama dat Oranje jit. Nederland komt er net dooruit. 3 keer verliezen op elkaar. En dat drama krijgt nou een vervolg. Maar het opstap, Just de Jong van Bert van Marwijk. Verrassend, maar toch echt net helemaal onverwachts. Dat is de dubbele reactie van de Friese voetbalzaakkundigen. Verrast terug het vertrek van Van Marwijk? In eerste instantie wel, maar toen ik Just de Jong jaren wat er al gebeurd was, toen net. Toen dacht ik van, nou, eigenlijk had er wel gelijk. Nou, ik denk van Marwijk zelf is het wel een verstandig besluit, ja. Ik denk dat de situatie wel eigenlijk onwerkbaar wordt. En ik denk dat ik zelf inzien had. Ik zie toch, de man heeft geen resultaten de eerste maand net, dus ik zie toch dat het voor het eerst zo is. Het is misgegaan, denk ik, in de manier waarop ze voetballen. Dat we nou ja, in verhouding tot oren ben we achteruit gegaan, wat ouderwetser, denk ik. En de communicatie had net optimaal geweest. Op zich had ze haar best verdiend natuurlijk. Iedereen had op zijn manier zijn best die, maar het blikte net goed genoeg te wezen. Van Marwijk is in de mogelijkheid om te stappen, dat ben wij net. Wij krijgen een uitkering in €1200 en ik denk dat hij wel per miljoen had, dat speelt ik mij. Ik vind het wel een beetje een persoonlijk drama, want hij deed met verven en hier natuurlijk een hele hoop succes. En dat je dan ineens dat bij de hand nou bereikt, dan is dat heel vervelend. Maar het voortgaan van Van Marwijk kan er een nationale discussie op gang gebracht worden. Waar wordt de nieuwe bondscoach? Cruijff is het beste, hè? Maar Cruijff doet het natuurlijk net. Gert-Jan Verbeek zoet mooiste contract vraagt hier, helemaal van Nijen. Ik denk Guus Hiddink, Luwe Vergaal weet ik nog, maar dan wist in ieder geval dat het altijd gedonder in een tint had. Dus Guus Hiddink is mijn man eigenlijk, dat is rust en die man is rustig. Van Gaal zou in mijn optiek heel goed kennen, op dit moment, hè, want ja, we hebben een visionair nodig, iemand die de dynamiek inbrengt, die er een hele hoop energie in stopt, die jonge spelers ontdekt. Dat eerste ik natuurlijk Johan Cruijff, maar Johan Cruijff heeft altijd een heel goed bekje en als het erop komt dan draait het er altijd voorbij. Ik denk dat Hiddink de beste kandidaat is. Hiddink die kan ik het team om zich in te krijgen wat heel goed beeld van de post. Dus ik denk dat Hiddink een goeie is. En Foppe de Haan? Nee, Foppe is net beschikbaar. Zo is het wel boordjes, dat mag mij varen.